Wat nou, asperges in Friesland? Ja, asperges in Friesland. Maar asperges jaren toch buiten? Ja, normaal gesproken hebben ze dat ik haast alle jaar. Waarom heem ze binnen? Nou ja, we hebben een lege stal en hier kunnen ze een beetje donker hebben en hier kunnen ze sturen. En ik heb geen groen die geschikt is om ze boeten door te tellen. Jo hier eigenlijk rond te oeren en toen dacht je, wat zullen we zeggen? Ja, wat zouden we zeggen? En hoe ben je toen op asperges gekomen? Nou, we waren een keer op vakantie in de Achterhoek. En daar zagen we dat mensen bakjes hingen en van alles en die gingen ze binnen door. En we zeiden, hé, dan kunnen wij er ook wel eens wat mee beginnen. En toen hebben we dit soort bakken uitgevonden. En wat waterleidingen erover. En nou, dat werkt. Dus hij groeit helemaal onder de grond. Nou, dan zie ik je van eerst even op van, hé, waar zit er? Want daar kan ik rechts zo goed in een nest groeien, dan staan er 2 nestelkoren. En dan knapst die er bij jou. Dus ik graaf eerst een verder hoe 4 zit er. Nou, dan pak ik hem en dan veelt het ongeveer, nou, daar zit er. En dan pikst hem eruit. En maar moest wel scherpe messen hebben, want er was dan, als er een tritsje aan zit, dan maken ze hem stikken. Want ze bent heel teer, ze breken samen. Dus het is dan nog wel even leren hoe je stekken moet. Ja, stekken. Ik kan net even zitten, nou hier heeft het ding en stek maar naar voort. Zo werkt het net. Dit is een soort hobby, dat al wel een paar hier. En ik vind het gewoon het leuk. Dus de ene gaat naar de bingo of te fietsen en Jim stekken asperges? Wij stekken asperges, ja. Terwijl wij ze nog binnen, kunnen we zich een beetje sturen van hoe gauw we ze hebben. Dus we proberen altijd een beetje voor de horen die uit groenwald komen, om dan eerder klaar te worden. Want 14 april, dan begint officieel het echte aspergeseizoen. Maar voor Jim is het aspergeseizoen dus al begonnen? Voor u is het al begonnen, ja. Zo. Waar is die vlagen voor? Deze vlagen die ervoor, dat het teken dat er nou aspergesbus te kopen binnen. Als het er net is, ben er geen asperges te kopen. Dus dit is de aspergesvlag? Dit is de aspergesvlag. Shake like a cannonball. So every time she loves me, Lord, you can hear me squall. She cried, ooh. 12 jaar was ik. En dan kon je nog op de radio luisteren naar je sterren. En dat was dan in mijn geval Elvis. En dat werd uitgezonden op Radio Luxemburg. Zat helemaal rechts, geloof ik, op de schaal. En dan moest je echt met je oor in de speaker zitten, zo van... Kan ik hem horen? Nou, en dat was een hoop gekraak en gedoe. Maar dan kon je af en toe Elvis horen. En ja, toen is het een beetje begonnen. Evening shadows make me blue when each weary day is through. Ik kon nog geen grammofoonplaten kopen, want daar had ik niet genoeg geld voor natuurlijk. Als je 12 bent heb je dat niet, zeker niet in die tijd. Maar dan ging ik foto's kopen. Van die briefkaartfoto's, weet je wel, zwart-wit. En later dan zijn ze ook nog in kleur gekomen. En dan heb je op een gegeven moment een grote schoenendoos vol. En dan ga je ze in albums plakken, want je krijgt een album uit de HEMA voor je verjaardag. Dus al die foto's mooi inplakken. En die liggen hier ook in het museum. En dan wil je natuurlijk weten wat het belangrijkste is, wat het leukste is. Nou, dat zal ik je vertellen. Dat zijn de eerste 5 platen die Elvis heeft opgenomen in de Sun Studio. Dat is een piepklein studiootje in Memphis. En die Sun Studio voerde zijn eigen merk op de platen. En dat zie je hier. Dit zijn zijn eerste 5 platen die hij op heeft genomen in die studio. Naar de gelijknamige naam Sun. En die kwamen toen de tijd uit, zowel op bakkeliet, dus 78 toeren, dat zijn deze, maar ze kwamen ook uit op vinyl.
Ja, in zijn jonge periode, toen hij net begonnen was, ja. Dan heb ik het over 1954, 55, 56, 57. Eigenlijk tot aan de periode dat hij in dienst ging. Omdat hij zo puur was. Hij was echt hartstikke puur. Hij was, ja, het spat er gewoon vanaf. Als je opnames ziet uit die tijd, hoe hij dus zijn concerten deed. I never looked for trouble, but I never ran. I don't take no orders, no kind of man. Dus dat was eigenlijk het leukste, vond ik. Dat jonge honderige. Ja, nou, we zijn hier in 82 gekomen, dus dat is al een tijd geleden. Toen zijn we niet meteen met het museum begonnen. Dan had ik alles gewoon in huis. En op een gegeven moment toen zijn we in jukeboxen gaan handelen. En ja, dat paste daar eigenlijk naadloos tussen, want het jukeboxen-tijdperk, dat is uit het Elvis Presley-tijdperk. Nou, nu zie ik het ook zelf elke dag. Anders heb je het in huis op zolder en het ligt in kasten. En ja, dat is eigenlijk niet zo leuk. Dit is veel leuker. I'm so glad you're mine.